Hallo en welkom bij de speluitleg van het spelletje Karak Goblin. Karak Goblin kan je spelen van 2 tot 4 spelers, duurt ongeveer een half uurtje en is aan te raden vanaf een leeftijd vanaf 7 jaar, al kan het volgens ons wel een jaartje jonger. Eerst en vooral moeten we het speelgebied voorbereiden. Daarvoor halen we de 4 grootkaarten uit het spel en we ordenen deze op één kolom komen te liggen met de doodshoofd 1, 2, 3 en de X. Naast de X komt ook nog een speciale kaart te liggen. Er zijn 3 bazen in het standaardspel. We kiezen er willekeurig eentje en we leggen deze naast de grot. Deze 2 kaarten die mogen terug in de doos. Dan is het tijd om onze monsterdecks te splitsen. Eerst en vooral op basis van niveau of kleur. Dus we hebben de groene van niveau 1, de beige van niveau 2 en de rode van niveau 3. Uit die stapel monsters halen we ook nog de wachters. Je kan deze herkennen, deze monsterkaarten, omdat er aan de linkerzijde een sleutel afgebeeld staat. Aan de achterzijde kan je ook enkel een sleutel bemachtigen. In Karak Goblin gaan onze strijders een dungeon doorlopen en natuurlijk gaan we verschillende monsters tegenkomen. Nu gaan we even zeer snel die monsters plaatsen. Ziezo, onze kerker, ons speelgebied, ligt klaar. Dan is het tijd om de handelaar in ons spel bij te voegen. Dus we zetten die bovenaan de grot van niveau 1 en daarnaast de stapels van de 3 verschillende potions en hier ook het pandjeshuis. Daar komen straks nog verschillende kaarten op te liggen. Dan kiest elke speler zijn geld en die krijgt zijn karakterkaart, de 6 basiskaarten van zijn deck en 5 levenspunten. Een eerste speler wordt gekozen en dan is het tijd om het spelletje te beginnen. Een speler kan tijdens zijn beurt 3 acties uitvoeren en één van die acties, of de belangrijkste actie, is uiteraard het vechten met de verschillende monsters. Maar daarvoor gaan we even kijken wat er nu net op die kaarten allemaal staat. Wel, eerst en vooral zien we het niveau, dat staat onder het doodshoofd. Dan zien we daarnaast een hartje met een waarde, dat zijn de levenspunten, dus zoveel schade moet je toedienen om het monster te verslaan. Rechtsboven zie je een zwaard met een waarde, dit is de aanvalswaarde, dus bij een gevecht in Karak Goblin zal het monster eerst zijn aanval uitvoeren en daarna kan jij het hopelijk overwinnen. Dus dat is de slag die je eerst moet incasseren. Aan de linkerzijde, ongeveer in het midden, zien we de verschillende eventuele beloningen. Dus bijvoorbeeld deze worm, die zal straks een kaart geven, een groene of een gele. Deze zal uitrusting geven, ofwel een helm ofwel een wapen. En deze zal bijvoorbeeld uitrusting geven, een helm of een actiekaart, een groene actiekaart. Wat kunnen we nog zien op deze kaarten? Wel, hier onderaan in het midden zie je af en toe verschillende icoontjes met een streep door. Dat betekent dat je bepaalde kaarten niet mag gebruiken, bijvoorbeeld de gele, rode, groene of de blauwe. Sommige vaardigheden die op de kaarten staan, die kan je niet gebruiken. Bijvoorbeeld hier kan je geen kaart bijtrekken en hier mag je geen levenspunten verdienen. Of sommige icoontjes die zeggen dat je bepaalde uitrusting bij dit monster niet mag gebruiken. Dit waren de monsterkaarten. Natuurlijk moeten we ook eens zien wat onze verschillende helden qua aanvallen kunnen uitvoeren. We zien onmiddellijk dat onze actiekaarten bestaan uit verschillende kleuren. We hebben gele, groene, rode en ook blauwe. We zien hierop de kleur en hier aan de rechterkant, bijvoorbeeld bij deze kaart, zien we nog een blauwe en een gele pijl. Dat betekent als we een combo willen opbouwen, dat de kaart die volgt, dat ofwel een blauwe ofwel een gele kaart moet zijn. Als we straks onze combo maken, dan speel ik bijvoorbeeld deze kaart, dan komt deze er zo achteraan en deze bepaalt wel weer de volgende kleur. Dus dan een groene of een gele kaart. Dus dan mag ik zo verder doen. Uiteraard zien we hier onderaan
verschillende icoontjes opduiken. De zwaardjes, dat wil zeggen de aanvalskracht die je verhoogt. De schildjes, dat betekent de verdediging of de slag die je nog extra kan incasseren. Dan is er nog een kaartsymbool met een plusje. Dat betekent dat je een kaart van je dek mag trekken. Dat mag je ook onmiddellijk doen. En hier zien we een hartjesymbool. Dat betekent dat je 1 hartje opnieuw mag omdraaien als je 1 hartje zou verloren hebben. Het trekken van de kaart en het uitvoeren van de hartjes, dat is een actie die je onmiddellijk moet uitvoeren. De aanvalskracht van jezelf en de verdediging van jezelf, die wordt op het einde van de strijd berekend. Dus in het begin van het spel liggen alle basiskaarten bij elkaar. Die worden geschud, al is er niet zoveel schudden aan, met een 6-tal kaarten. We leggen deze bij ons. We trekken 4 kaarten, dus elke speler mag in het begin 4 van zijn basiskaarten op hand nemen. En dan gaat de speler kiezen welke monster hij zal bevechten. In eerste instantie kan je natuurlijk enkel monsters van de bovenste rij kiezen. We nemen onze heldenkaart en we duiden aan welke monster we gaan aanvallen. Let wel op, want het kan zijn als je bijvoorbeeld je kaart hierop legt, dat je bepaalde pictogrammen gaat bedekken. En dat kan wel zijn dat je dan die vergeet mee te tellen. Dus ik wil bijvoorbeeld tegen onze muis hier vechten. Ziezo, ik duid dat dan aan op die manier. En dan begin ik combo's te spelen uit mijn hand. Dus ik moet de muis 2 schade toebrengen. En ik moet ervoor zorgen dat ik 1 slag kan incasseren. Maar mijn levenspunten zijn nog volledig. Dus dat is wel gemakkelijk te doen. Als ik dan kijk naar mijn kaarten, dan moet ik zorgvuldig kijken welke combo ik zal opbouwen. Dus ik moet 2 schade doen. Deze doet al 1 schade en zorgt ervoor dat ik een kaart mag bijtrekken. Dus ik doe dat onmiddellijk. Dan ga ik bijvoorbeeld deze groene kaart spelen. Die zorgt ervoor dat ik al 2 schade heb. Ik zou een hartje bijkrijgen, maar we zullen straks zien of dat wel nodig is. En dat is uiteraard niet het geval, want hier heb ik een kaart die ik kan spelen die 1 schild is. Ziezo, dit is de combo die ik ga plaatsen. De muis die zal me met 1 aanvallen, maar ik incasseer die met mijn schild. Dan is het mijn beurt om aan te vallen. Ik doe 2 schade en dat is voldoende om de muis neer te halen. Deze kaart die komt dan op mijn aflegstapel terecht. Als die een actiekaart zou zijn, maar het is een uitrustingskaart, het is een mes. Ik ga deze gewoon bij mijn karakterkaart leggen en deze geeft me dan al basis 1 schade. Dus straks als ik een monster ga aanvallen, dan heb ik al automatisch 1 extra schade die ik kan toedienen. Uiteraard wordt de rij opnieuw aangevuld en zo gaat het spelletje verder. Je kan pas monsters van de tweede rij beginnen doden als je hier de wachter hebt gedood, dus als je de sleutel hebt. Je kan natuurlijk verder gaan als je de volgende sleutel hebt en je kan pas tegen de baas vechten als je alle 3 de sleutels hebt. Let wel op, als je bijvoorbeeld toegang hebt tot de onderste rij, kan je natuurlijk nog monsters van de 2 bovenste rijen aanvallen. Ik ga nu even zeer snel die sleutels terug op hun plaats leggen om te tonen wat er gebeurt als je een monster hebt overwonnen. De kaarten die je in je hand hebt, die blijf je houden. En de gespeelde kaarten die vormen dan een aflegstapel. Ziezo. Dan trek je opnieuw kaarten tot je 4 kaarten in je hand hebt. En als natuurlijk de trekstapel op is, dan schud je de aflegstapel en trek je opnieuw kaarten bij tot hoeveel je er nodig hebt. Het kan wel zijn dat er bepaalde uitrusting voor zorgt dat je meer kaarten op je handen hebt en dergelijke meer. In het regelboek wordt aangeraden om de levenspunten in het midden te leggen, hier je trekstapel te plaatsen en hier je aflegstapel te plaatsen. Laten we veronderstellen dat ik het wapen dat ik zojuist gewonnen heb niet nodig heb, dan gaat dit wapen naar ons pandjeshuis. Dus hierop komt straks een stapel kaarten te liggen. Uiteraard, hoe verder je gaat in de level, hoe sterker de wapens en uitrusting die je kan verdienen. Dat brengt me naar de tweede actie. Dat is het bezoek brengen aan de handelaar. Dus ik toon aan dat ik naar de handelaar ga en daar kan ik ervoor kiezen om een van zijn potions te kopen of alle 3 de potions en 1 type uitrusting.
Natuurlijk moet ik daarvoor betalen. En wat moet ik daarvoor betalen? Wel, dat is een van de kaarten die ik vergaard heb op mijn tochten. Dit betekent dat ik geen basiskaart mag afleggen om te betalen. Dit betekent ook dat ik geen sleutel mag afleggen om te betalen. Als ik met andere woorden moet betalen, moet het een monsterkaart zijn op de achterzijde met eventueel een actie of een uitrustingkaart. Let op, je mag wel alle 3 de potions kopen, maar je mag niet 2 keer dezelfde potion in jouw bezit hebben. De derde actie, dat kan je enkel doen wanneer het onvermijdelijke gebeurt. En dat is wanneer je het loodje legt. Dan moet je een beurt volledig overslaan en mag je al jouw levenspunten op de goede zijde draaien. Dat is de derde actie. Je kan wel 3 potions kopen, maar wat willen deze nu allemaal zeggen? Wel, eerst en vooral hebben we hier het anti-vloekdrankje. Dat zorgt ervoor dat de vloek van een monster niet geldt. Dus dat betekent dat we één van deze vloeken hier mogen negeren. Als een monster meerdere vloeken geeft, dan kan je kiezen welke je negeert. Bijvoorbeeld als ik tegen dit monster wil vechten, maar ik heb alleen maar rode kaarten in mijn hand, kan ik ervoor kiezen dat ik toch rode kaarten mag spelen, enzovoort. Dan hebben we het cyankleurige drankje. En dat zorgt ervoor dat je opnieuw al je levenspunten krijgt. En dan hebben we nog het rood drankje, dat is een krachtdrankje. Dat zorgt ervoor dat je aanval of verdedigingswaarde van de volgende kaart die je speelt verdubbelt. Dus 2 maal een zwaardje of een schildje. Dus 2 keer de aanvalswaarde, 2 keer de verdedigingswaarde van de volgende kaart die je gaat spelen. Elke held heeft ook nog een speciale vaardigheid die je kan lezen in het regelboek en dat zorgt er toch voor dat je het spel anders kan spelen. De speler die als eerste de eindbaas verslaat, die wint het spel en die is kampioen van het rijk. Ziezo, dit was onze speluitleg van Karak Goblin. Als je graag deze content ziet, vergeet dan zeker niet deze video te liken of om je te abonneren, want wij zijn op dreef om nog meer van deze video's te maken. Lees binnenkort ook de geschreven review op www.spelendreef.be. Bedankt om te kijken.